De lijmresten van een trap verwijderen en dan de zijkanten van een trap schilderen. Hoe doe je dat? Met deze handige tips leer jij de fijne kneepjes van het vak, zodat jij je trap kan verven zoals een profschilder dat doet. Ik ga je alle stappen laten zien hoe je de lijmresten van een trap kunt verwijderen en wat je allemaal moet doen om je trap mooi te schilderen. Dus wil jij ook je trap schilderen? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Wijzenol. Wijzenol, voor het beste schilderwerk. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens en via mijn kanaal ontvang je hele leuke schildertips, zodat jij als doe-het-zelver geen fouten hoeft te maken bij het klussen. Dus ben je nog geen abonnee? Abonneer dan hieronder door op de rode knop te klikken en klik dat belletje aan, zodat je geen schildertip hoeft te missen. En vandaag ga ik je laten zien hoe je de zijkanten van de trap, de lijmresten kunt verwijderen. En dit zijn van die klussen die gewoon heel veel tijd kosten en ook heel veel energie. En heel veel mensen vinden dat heel mooi om dat aan de zijkant te gaan schilderen en dan in het midden een bekleding op te doen. Alleen, ik krijg vaak de vragen, hoe doe je dat dan goed? Nou, vandaag ga ik je meenemen in deze werkzaamheden. Nou, er zijn eigenlijk verschillende soorten lijmsoorten die ze gebruiken om zo'n trap te doen. En je kunt misschien ze wel bedenken, dat zijn die lijmsoorten die eigenlijk heel erg donkergeel zijn. Of die lijmsoorten die wat lichter en witter zijn. En dit is bijvoorbeeld een van die lichtere witte. En als je daar goed naar kijkt, dan zijn dat eigenlijk de lijmsoorten. Deze met name, dit zijn de lijmsoorten die eigenlijk op watergedragen basis aangemaakt zijn. En je hebt dus ook de lijmsoorten die niet op watergedragen basis zijn. En dan wordt het heel lastig van welke lijmtype ga je nou verwijderen. Nou, een van de dingen die je heel vaak weer terugziet is dat zo'n trap waarschijnlijk een paar keer is gelijmd. Dus de ene keer kan het de synthetische lijmsoorten zijn en de andere keer kan het de watergedragen lijmsoorten zijn of een combinatie van beide, omdat die gewoon wat vaker is gelijmd. Dus het is altijd even lastig om te zeggen van nou, je moet het zo doen of je moet het zo oplossen, omdat je natuurlijk vaak te maken hebt met verschillende dingen. En als je naar de zijkanten van mijn trap kijkt, dit heette de wangen. Als je daarnaar kijkt, dan zie je dat er eigenlijk een soort gelige lijmsoort op zit. En dat kan weer een wat oudere lijmsoort zijn dan de watergedragen lijmsoort. Nou, voor ons, voor deze klus, maakt het niet uit. Vandaag ga ik je gewoon even laten zien hoe je dat kunt verwijderen. En ook het proces daarna van hoe maak je hem nou helemaal mooi tot aan het einde dat hij eigenlijk afgelakt wordt. En ik ga je wat dingen laten zien hoe je die randjes aan de zijkant, hoe je dat mooi schoon krijgt. Dus als je al deze werkzaamheden wil weten en stap voor stap wil zien hoe ik dat doe, blijf dan zeker kijken. Als je nou nog geen abonnee bent, klik dan even op het gele icoontje of hieronder zie je een rode knop met abonneren. Klik daar even op en wij gaan snel van start. Nou, we gaan de zijkanten even met een föhn eraf branden. Je hebt daarvoor natuurlijk een hele goede scherpe krabben nodig. Dus zorg dat je krabbers goed geslepen hebt en een goede föhn. En zorg even dat je een goede föhn hebt die eigenlijk waar je de graden in kunt stellen. En misschien tot 650 graden of misschien ietsjes kouder. Maar dat je hem even zelf kunt regelen, want daarmee kun je ook veel beter het werk afleveren. En als je nou een hele goede betaalbare föhn wil hebben voor het klussen, dan heb ik eigenlijk hieronder in de beschrijving heb ik even een linkje bijgezet naar een föhn die je eventueel kunt kopen. Maar zorg dat je een goede föhn hebt, want daarmee kun je je werk veel beter verbeteren. Nou, gaan we de zijkanten dat eraf halen en dus ook de lijmresten eraf halen, maar ook de verf eraf halen. En ik wil je echt even meegeven dat als je die lijmresten niet helemaal netjes weghaalt en je laat toch nog wat lijmresten achter, op het moment dat je gaat schilderen kan het zijn dat die verf daar dus niet op gaat hechten en dan gaat die heel week en zacht worden. Dus dat moet je zien te voorkomen. Je kunt dus beter ervoor zorgen dat je goed die verf helemaal verwijdert en dat je daarna misschien nog wat bij moet werken dan dat je lijmresten achterlaat. Dus we gaan nu de lijmresten eerst verwijderen.
Ik heb het eerste deel er afgehaald, de zijkanten. En als je goed meekijkt, dan zie je dat er allemaal rilletjes in zitten van de krabber. Nou, dat is niet zo erg. Je haalt gewoon het eerste deel eraf. En wat je daarna kunt doen, is even je krabber even opnieuw slijpen, dat die goed scherp is. En dan kun je nog eens een keer even makkelijker over de oppervlakte heen gaan. En dan trek je eigenlijk alle kleine rilletjes er beter uit. En dan heb je eigenlijk ook veel minder werk als je straks gaat schuren. Dus dat ga ik nu even doen. En dan ga ik je straks ook even laten zien hoe we de bovenkant gaan doen. Als je dat nou hebt gedaan en je bent daarmee klaar, je hoeft niet per se helemaal tot in de hoekjes te komen. Als je je vloerbedekking gaat krijgen, dan kan je deze natuurlijk strak er tegenaan doen. En dan zie je dus dat je daar eigenlijk een halve centimeter aan je vloerbedekking hebt. Dus je hoeft niet helemaal tot in de hoekjes helemaal los te krabben. Maar kijk even tot hoever jij kan doen. Nu heb ik dit gedeelte gedaan. Ik ga je even laten zien hoe je de bovenkant kunt doen, want ik doe daar geen föhn gebruiken. Ik ga je even laten zien hoe jij dat kunt doen. Omdat dit allemaal kleine randjes zijn, doe ik dat dus niet met de föhn, maar dan gebruik ik even zo'n spatel. En dan kun je namelijk goed je muur beschermen of die kleine rand. Maar dan kun je met een hele goede scherpe krabber, kun je dan de boel eraf halen en dan zul je ook zien dat je hem heel mooi schoon krijgt. Omdat je met de krabber heel goed die toplaag eraf hebt gehaald, hoef je ook veel minder te schuren. En het is veel fijner met water gedragen dat je niet te grof gaat schuren, want anders kun je die krassen er doorheen gaan zien. Dus ik heb de toplaag goed afgehaald en nu heb ik ook alle zijkanten afgeschuurd met P120. Nou, dat schuren met de schuurmachine, dat begrijp je wel hoe dat moet. Wat ik je alleen nog wil laten zien is die kleine randjes en die wil ik je even laten zien. Daarvoor pak ik even een klosje en dan doe ik even, dit is P100 en die doe je dan even zo eromheen, zodat deze vlakke kant precies op die scherpe hoeken kan. En dan kun je wat meer drukken en dan kun je zo die randjes wat meer afronden. En ik doe dat even meestal met zo'n klosje of wat dan ook. Met de schuurmachine zit je toch alleen op die kleine hoekjes. En zo kun je even die kleine dingen nog makkelijk met zo'n klosje doen en mooi uitschuren. De hoeken hoeven niet zo rond te zijn als dat je dat buiten doet, maar het maakt je geheel wel een stuk mooier. Heb jij al een keer een trap geschilderd? Laat het mij weten in de reactie of je dat makkelijk vond of juist niet. Daarmee krijg ik een beter beeld of ik meer van dit soort filmpjes moet maken of juist helemaal niet. En vind je deze filmpjes leuk en wil je dat ik nog veel meer filmpjes ga maken om jou verder te helpen bij het klussen? Gun mij dan zoveel mogelijk blauwe duimpjes. Daarmee help je mij enorm mee en natuurlijk jezelf. Na het schuren en ontstoffen ga ik de trap goed schoonmaken met water en ammoniak. Let wel op dat ik ammoniak gebruik met 15% concentraat. Meestal is dit 5% wat je in de winkel kan kopen. Wil je nou ook 15% hebben, dan kun je dit via mij per liter inkopen. Je moet namelijk de ammoniak verdunnen met water en bij 5% blijft er natuurlijk weinig van over. Nou, het hout is nu helemaal mooi schoongemaakt en nu kunnen we overgaan op de volgende stap. En dat is namelijk het gronden
van de trap. En daarvoor moet je eigenlijk een goede verf hebben, een hechtprimer, zodat je daar de aanhechting hebt op je ondergrond. En ik gebruik daar even voor de Aqua hechtprimer van Wijzernol. Deze heeft gewoon een uitstekende hechting op die ondergrond. En daarmee kun je de eerste laag aanbrengen, laat je die drogen. En dan kun je een tweede laag of een derde laag aanbrengen, zoveel je wilt, om even die vulling te krijgen. Alleen hij heeft eigenlijk al best wel een stevige massa, dus misschien dat je hem bij 2 keer al voldoende hebt. En daarna kun je overgaan op de volgende stappen. Dus we gaan nu verder in het proces van het gronden. En ik ga je daarna wat dingetjes laten zien waar je op moet letten als je hem gewoon mooi strak wil krijgen. Omdat we binnen watergedragen verf gaan aanbrengen, pak ik even de rode kwast van Goudhaantje. Dit is maat 16. Dit is de rode kwast, dus je moet niet overgaan op de groene of eventueel de gele. Ik vind zelf deze echt het beste, omdat je daarmee gewoon geen strepen erop krijgt. Alleen nu vandaag, je kan deze pakken, de maat 16. Maar vandaag ga ik even, omdat die vlakken wat breder zijn, pak ik even de platte kwast. De 2,5 is dit. Dit is de 2,5 inch. En deze is net even wat fijner om die grote vlakken te doen. En om de kleine hoekjes te pakken waar je net niet bij kan, heb ik even de penseel erbij. Normaal gesproken heb ik maat 16, maar ik heb nu in dit geval ook maat 14. En die is gewoon heel fijn en mooi van structuur, waardoor je even goed in de hoekjes bij kunt. Dus het is even, je kunt maat 16 pakken van de penselen, maar ook maat 14 is gewoon goed. En ik heb hem zelf eigenlijk juist voor die hele kleine randjes waar je net niet goed bij kan. Dus vandaag maak ik gebruik van deze twee, de 2,5 en de maat 14 van de penselen. En als jij zegt van, hey, waar kan ik dat spul kopen? Stuur me een mail en je kunt de materialen via mij kopen en daarmee sponsor je mijn kanaal. Alle werkzaamheden en materialen die ik vandaag gebruik en toepas, kun je natuurlijk ook toepassen als je de hele trap moet schilderen. Dus deze werkzaamheden beperken zich niet alleen tot de zijkanten van een trap. Loop altijd 5 minuten later deze randjes nog na, zodat je eventuele zakkers meteen weg kan halen. Zodra de verf op de trap droog is, kun je alle schades eruit halen. Ik kreeg de vraag of je dit soort gaten met een lakplamuur kan doen. Ik zelf doe dit liever met een polyesterplamuur, want dit is sneller droog en sterker. Breng je polyesterplamuur pas aan na je eerste grondlaag, zodat je een betere hechting krijgt. Ik plamuur eerst de grote gaten. Als deze droog zijn, ga ik nog niet schuren, maar plamuur ik in dit geval het geheel helemaal over met een dunne laag. Daarmee heb ik echt de meest ruwe delen eruit gehaald. Als je dan denkt dat je alles hebt gehad, kun je overgaan op het schuren. In de beschrijving vind je linkjes waar je de materialen en gereedschappen kunt kopen die je vandaag hebt gezien. Vind je de linkjes niet of wil je met korting kopen, dan kun je me mailen.
Heb je alle gaten eruit gehaald en ben je zelf tevreden? Dan gaan we eerst de naden afkitten. Let wel op dat ik een kitpistool gebruik op olie. Deze is wat duurder, maar wel de moeite waard als je van plan bent om vaker te kitten. Je vindt de link in de beschrijving. De Acryrub CF2 van Soudal heeft als grote voordeel dat hij mooi stevig is en later geen verkleuring gaat geven op de naden waar je gekit hebt. Daarom de letters CF, wat staat voor Color Fixed. Beheers je het afkitten nog niet helemaal, dan vind je in de beschrijving een linkje naar een ander filmpje waarin ik je dat goed ga leren en handige tips in geef. Dus ga die straks bekijken. De CF2 die kan je na 10 minuten overschilderen. Ik wil alleen daarbij zeggen, het is wel afhankelijk van hoe warm het is op jouw plek en hoe breed en groot die naden zijn. Maar over het algemeen geef ik er zelf de voorkeur aan na het kitten even een half uurtje te wachten. En dan is die kit best stevig en dan kun je er vervolgens je verflaag over aan gaan brengen. De kit is nu mooi droog. Ik ga nu de muur bijwerken en dat doe ik even met de Wijzenol Wijzeltex mat. Daarmee kun je die muur mooi bijwerken en pak ik even een klein penseeltje, nummertje 14. Dan ga ik precies door die hoek heen op het latje, kun je dat laten drogen en dan kunnen we vervolgens daar straks de verf op aanbrengen. Blijf zeker kijken, want ik ga je zo direct de vervolgstappen laten zien wat je moet doen na deze werkzaamheden om je trap mooi te krijgen. De schuurmachine laat ik wat zachter draaien zodat er niet te veel warmte ontstaat bij het schuren. Met P500 haal ik de laatste korreltjes en stofjes eruit. De trap is nu klaar om afgelakt te worden en dat gaan we doen met de Wijzenol Aqua Hoogglans. Met deze verf krijg je een wat mooie bolle glans op je schilderwerk en dat gaat alles net even wat mooier uitkomen. Alleen soms moet je deze niet gebruiken. Ik ga je zo direct een paar specificaties geven over deze verf. En dan is het aan jou of je hiermee verder gaat of dat je toch over moet stappen op een andere type verf. En dat ga ik je zo uitleggen. We gaan eerst de zijkanten schilderen. Ik maak nu wel veel meer gebruik van mijn penseel bij het besnijden, zodat ik eventuele stofjes die nog op de trap zouden zitten niet in mijn kwast krijg en dus ook niet in mijn schilderwerk. Soms kan je witte verf ineens geel gaan worden, dat heet vergelen. Ik ga je zo vertellen hoe jij kunt voorkomen dat je witte verf niet gaat vergelen.
Dus blijf nog even kijken, want je krijgt eerst het eindresultaat te zien. Nou, waarom moet je de hoogglans misschien niet gebruiken? De hoogglans bevat een alkiet en dat hebben eigenlijk alle watergedragen verven die hoogglans zijn, die hebben een alkiet in zich. En een alkiet heeft de eigenschap dat als die te weinig zonlicht krijgt, dat die gaat vergelen, wordt die wat donkerder. Nou, ik heb daar een aflevering over, die kun je in de beschrijving vinden, waarin ik je dat veel meer uitleg. Dus ik zou zeggen, ga die zeker bekijken. Maar misschien wil je die vergeling helemaal niet, of je vindt het veel te glimmend, dan kun je gewoon overstappen op de Aqua zijdeglans. En die is niet gebaseerd op een alkiet, maar die is gebaseerd op een acrylaat. En die heeft de eigenschap dat die eigenlijk niet gaat vergelen. Ik moet je wel zeggen dat ik in het verleden natuurlijk ook met een alkiet watergedragen heb geschilderd. 5, 6, 7 jaar later ben ik er weer langs geweest. En eigenlijk zie ik toch geen verschil met de nieuwe verf en de oude verf. Maar het kan zijn dat die toch iets gaat vergelen. Maar dat is even het risico wat ik je meegeef. Wil je dat totaal niet hebben, dan moet je toch overstappen op een acrylaat. Nou, ik heb je nu de zijkanten laten zien hoe je de lijmresten daarvan verwijdert. Maar misschien wil jij juist de loopvlakken hebben, de stootborden en de traptreden. En daar heb ik eigenlijk een ander filmpje voor, waarin ik je veel meer andere technieken laat zien hoe je dat kunt doen. En als je dat wil weten, dan wil ik je dat filmpje hiernaast adviseren. Ga dat filmpje bekijken, want daar leer je iets anders dan dat je vandaag hebt gezien. Geef me nog even zo'n blauw duimpje en vergeet niet te abonneren en ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios!